een stuk brood en die mag je gewoon lekker gaan versieren. Maak er wat moois van, wat lekkers van. Wat zit er allemaal op? Wortel, sla, komkommer. En nog mais. Maar kun jij mij vertellen wat je hier zo leuk aan vindt? Ja, het feestje. Dat is wat op mijn slissen. De dierenlei is. Wat heb jij gemaakt van moois? Wat denk je? Ja, dat weet ik niet. Dat moet jij mij vertellen. Een taart. Een taart? Voor de dieren, ja. Een taart voor de geitjes. Eigenlijk een brood. Een oud vies brood met allemaal wortels. Oud vies brood? Ja, ik zou het zelf niet eten. En wie zat hier net te eten? Kan ik dat zeggen? Ik zag jou net wat eten. Ja, weet ik. Ja, dat was komkommer. En denk dat de guide dat lekker vinden? Ja. Ja? Waarom? Omdat ze van krieten horen. Alle geiten rennen zo naar het bordje en eten alles op. Je doet van nom, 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 nom. Trek daar maar aan, Stijn mag hier. Het past niet helemaal, maar dat maakt niet uit. Doe. Ik vind het leuk. Ja, vind je het leuk? Ja, leuk. Wat is er zo leuk aan? Koffie te aaien. Veertien geiten. Oké. Hey, en wil je ook één thuis nu? Nee. Waarom niet? Ze maken ze zwijnenstappen.